gaan het dit keer hebben over de semi-onafhankelijke wielophanging. In de volksmond ook wel torsieas genoemd. En waarom dat is, daar kom ik dadelijk op. En dat is een stukje ondersteltechniek. Het is een systeem wat we veel, maar het is altijd een uitzondering die de regel bevestigen, veel zien bij voorwielaandrijvers. Enkele keer bij vierwielaandrijvers, maar in basis is het iets voor een voorwielaandrijver. En dat zal ik je zo laten zien ook. Als ik zo hier een wiel heb, teken het een beetje driedimensionaal, en hier een wiel, en dan heb ik hier een asje, en ik heb hier ook een as, en die zitten aan een draagarm. En het draagarm dat is hier al gelagerd in een rubber bus. En die zit op zijn beurt vast aan de auto. Dit is zoals ik nu teken, een onafhankelijke wielophanging. Met draagarmpjes, zoals je bijvoorbeeld wel bij een Deux Chevaux ziet. Als ik hier een balk tussen zou tekenen, dan heb ik een starre as. Nou, bij de torsieas zit een balk. En daarom komen we op de naam torsie. Die balk die verbindt die draagarmen met elkaar. En afhankelijk van wat de fabrikant wenselijk vindt, zit hij meer bij het wiel of meer bij, bij de bevestiging aan de carrosserie. Soms zie je de balk ook gewoon letterlijk tussen de scharnieren zitten. Maar als één wiel inveert, die gaat omhoog en deze niet, dan gaat deze balk die gaat wringen. Er vindt een verdraaiing plaats. Dat is torsie. Vandaar dat het een torsieas is. Overigens is het niet alleen wringen hoor. Er is ook buiging. Dat krijg je er ook bij cadeau. Maar goed. Dat is geen reden om een as een naam te geven. En torsie blijkbaar wel. Komt natuurlijk ook. We hebben ook torsievering. Maar dat is weer iets heel anders. En een torsiestabilisator. Dat is ook weer iets anders. Werkt allemaal met wringing. Maar nu gaat het even om het stukje as. Nou, waarom zou je dit principe nemen als constructeur? Het geeft het voordeel dat in tegenstelling tot bijvoorbeeld een starre as, waarbij het bewegen van of inveren van één wiel de stand op het wegdek verandert, hierop blijft het in basis min of meer recht op het asfalt. En ten opzichte van een onafhankelijke wielophanging betekent, doordat je deze stijvere as hebt, dat de carrosserie lichter kan zijn. Er hoeft een minder zware belasting op de carrosserie vindt er plaats. Dus dat zou een reden kunnen zijn om deze as te nemen. Maar goed, we zien natuurlijk ook nog steeds auto's met wel onafhankelijke wielophanging. Er zijn zelfs auto's waarvan de versies met een zwaardere motor onafhankelijke wielophanging hebben. En met een lichtere motor een torsieas. En dat heeft een reden. De torsieas die is ten opzichte van onafhankelijke wielophanging bijna 100 euro per auto goedkoper te produceren. En dan hebben we het over aan de productielijn. En dan hebben we het nog niet eens over alle opslag van de kosten, als belasting, winst, weet ik wat allemaal, wat er nog bij komt. Dus alleen al aan de productiekant scheelt dat 100 euro per auto. Nou, keer honderdduizenden of miljoenen auto's per jaar is dat voor een fabrikant natuurlijk een behoorlijk getal. Nadeel van deze as is een beetje ten opzichte van onafhankelijke wielophanging. Onafhankelijke wielophanging kunt natuurlijk die wielen precies zo de geometrie bepalen en stellen zoals je hem hebben wil. En zeker bij auto's met meer vermogen betekent dat je daardoor dus een betere wegligging kunt construeren. Ik wil niet zeggen dat de wegligging met deze as slecht is, maar het is minder instelbaar. En ja, daardoor voor grotere prestaties iets minder wenselijk. Maar goed, zijn de prestaties iets bescheidener, dan is dit meer dan voldoende om de prestaties het hoofd te kunnen bieden. Er zijn een aantal effecten bij deze as. En ik kan bijvoorbeeld nemen als er één kant inveert en de andere kant niet. Dat betekent dat bij dit wiel wordt de belasting groter. En als deze as maar stijf genoeg is, bijvoorbeeld als we in dit geval een bocht naar rechts maken, dan hangt de auto een beetje naar de buitenkant toe. Dit wiel veert iets meer in. En als deze balk heel stijf is, dan gaat dit wiel ook een beetje mee. En dat betekent dat hier ook de kracht op het wegdek een stuk kleiner is. Aan deze kant is die groter. Maar hoe groter het aan deze kant wordt en hoe kleiner hier, dat betekent ook dat er meer drift is. Dat hebben we het een keertje uitgelegd bij de torsiestabilisator. Er komt een moment natuurlijk dat theoretisch gezien dit wiel onbelast is en alles op dit wiel komt. Dan is de dwarskracht die hebben kan, die is kleiner natuurlijk dan van twee wielen normaal gesproken. En dat betekent dat die achterkant een beetje uit begint te breken. Minimaal. Maar goed, en dat is eigenlijk een hele mooie compensatie voor het karakter wat een voorwielaandrijver in basis heeft, onderstuur dus, het zorgt een beetje voor neutraliteit.
Klein beetje, kan niet heel veel mee gespeeld worden, maar dat bepaal je vooral met de mate van weerstand tegen wringing van die dwarsbalk. Die dwarsbalk die kun je in verschillende vormen hebben. Je kunt een gesloten kokerbuis hebben. Je kunt ook een T-profiel hebben. Ziet het er zo uit. En wat je ook heel veel ziet, dat zijn gewoon open profielkokers die er zo uitzien. Al dan niet voorzien van een extra lipje voor de stijfheid. Allemaal mogelijk. En ja, dat zorgt natuurlijk allemaal voor een andere weerstand tegen buiging en wringing. En dan kun je nog met de materiaaldikte en de dimensionering spelen. Nou, dat doen die fabrikanten dan ook echt allemaal wel. Maar er zijn ook een paar minder wenselijke eigenschappen van die torsieas. Dat is ook een mate van zelfsturing. Op een gegeven moment als één wiel inveert, dan... Ik zal het eventjes aan de bovenkant tekenen, dan wordt het misschien wat duidelijker. Hier hebben we dan weer de vaste bevestiging. Hier ook. Dan zit hier lager, daar het lager. En daar zit de draagarm, en hier ook. Dus dat we hier het wiel hebben. En hier een wiel. Dan hebben we hier de dwarsbalk. Dan, als dit wiel gelijk blijft en dit wiel veert in, en dan scharniert dat niet alleen hier om dat lager waar het vast zit, maar ook om een theoretisch punt hier al halverwege. Dus het wiel begint hier omheen te draaien en daardoor verandert ook de sporing. Nou, dat kan te veel zijn en dan krijg je dus een auto die toch net even anders de weg overgaat dan je aanvankelijk in gedachten had. En om dat tegen te gaan, heeft de auto-industrie allerlei oplossingen gevonden. Dat is onder andere de stand van het lager ietsje aanpassen. Asymmetrische rubbers. Ze worden ook veel gebruikt. En daardoor voorkom je eigenlijk dat die as te veel gaat sturen. Dat zijn allemaal trucjes die je in moet voeren om eigenlijk een voordeel, lage kosten, te kunnen compenseren in je constructie. Zodat je toch een rijdbare auto krijgt. Nou, dat is één ding. Maar er is meer. Als je bijvoorbeeld deze armen hebt, dan heb je natuurlijk best kans dat het een beetje heen en weer gaat sweepen ten opzichte van de auto. Nou, om dat te voorkomen zien we bij sommige fabrikanten een oplossing en die hebben ze gevonden met het wattsmechanisme. Dat is eigenlijk, als ik dat recht van achteren bekijk, is dat een soort stangenstelsel. Net zoals een panaarstang, zo. Dat is halverwege de auto. Kun je het aan de as binden. Je kunt het ook andersom doen, je kunt het ook aan de auto doen. En op deze manier, door dat in de wielophanging te integreren, voorkom je, als je dit dan aan de auto vastmaakt, dit is een draaipunt, voorkom je dat die as heen en weer gaat sweepen. En dan kun je dus die dwarsbalk redelijk ver naar voren halen, zonder dat er te veel beweging in die as komt. En dit zijn eigenlijk de basics van de torsieas.